we gaan. Ja, dat zie je niet, Dirk. Wie in de eerdere ogen. Om 1 uur. Bas van der Zwaan. Ja, dat weet ik ook. Dat is Rudy. Dat is Rudy en dat is jou. Ja. Ja. Zo precies zit ik dat niet al. Ik zei Bas van der Zwaan in de hoop van dat je mij dan ook ongenaam zoiets vertellen, maar dat deed je niet. Nee, dat heb ik nog niet gedaan, hè. Nee. Met wie heb ik het genoegen? Ik ben Wheelbacks. Wheelbacks. Al heel lang, trouwens. Ja, vanaf het begin. Ja. Meneer Backs, mag ik Wiel zeggen? Ja, zeker. Wiel, nou zien we in Lin, maar we zeiden net tegen elkaar van, dit is wel een hele mooie hoek. Ja. Dit is echt een prachtig stukje Ja, zeker, jongen. natuur. De koeien voor de deur. Ja, daarom ben ik hier ook komen wonen. Hoe lang geleden? 27 jaar. Ja. En de best ook echt van dorp? Nee, ik ben eigenlijk vermengd. Oh. En wie kwam ze hier terecht 27 jaar geleden? Met de auto. Dat doe ik al. Ik tuin de ridder keer weer rennen. Ja, misschien. Dit is echt normaal. Nu zou je ook kunnen zeggen, maar dat is ook een hele domme vraag. Normaal antwoord. Ja, dat is ook een domme antwoord. Hé, maar de bussie, woont ze alleen? Nee, ja, ik doe wel, joh. Ik heb een vriendin, dat rijdt zich niet om. Hè. En dat gaat heel goed. En dat komt 4 keer in de week hier naartoe. En ik ga 3 keer in de week tong doen. Voor de mozer. De mozer. Ken die goed koken dan? Ja, ik heb er nooit een erfel gezeld. Ik ken het dus helemaal niet. Ik wist de categorie van die nog water aan loopt branden. Ja, bij wie van spreken, ja. Oké. Nou ja, dat maakt dan niks. Dus aan deze is geen keukenprins verloren gegaan. Dus één zou anderen wat dat kennen. Precies, die heeft wel andere talenten. Ja, wat zijn talenten hem zijn. Nou vertel, wat kent zich goed? Eigenlijk ken ik niet veel rust. Dat ben ik al heel goed in. Rusten is ze goed in. Ja. Oké. Wat heeft ze dan gedaan die ganse leven met een boterham te verdienen? Ik heb een zaak gehad. In Witgoed. Ah! Inderdaad. Kleine wasjes, grote wasjes. Ja, inderdaad, ja. Dus ja. dat is die best eigenlijk die ganse leven ondernemer geweest? Ja. In de stad? Vanaf 23 jaar, ja. Toen ben ik van de stad begonnen. En dat is goed gegaan altijd. En 27 jaar geleden dacht ik bij zichzelf van ik wil wat meer in de natuur gaan wonen. Ja, maar ik kost die streek wel al heel goed. Omdat mijn moeder die kwam ook van Lin en zodoende kom ik hier vroeger veel op vakantie. Dus die buurt, en ik heb die gevend altijd. Die eerste jaar heb ik altijd gevend. Ging zich dan langs de deur Ja. met de echoor? Ja, niet met wasmachine. Oh, Maar met huishoudelijke artikelen. En chuppen en tjoefelen en zo gaat. En klump en porselein, dat had ik op de auto staan. Och, wat En dan leuk. ging alle dorpen Hij is een vrachtwagen, een vrachtwagentje. Vrachtwagenske. Ja. Ja, Wat met leuk. rekken op, ja. Ja, dat vond ik zo, hè. Dat was ze vrij. Ik moet iedere dag zeggen, waar zal ik eens naartoe? Ja. En volgens mij best ik in mijn tijd ook wel hier met mensen te doen heeft, Ja. een broodje maken en zo. Ja. En, Inderdaad, ik maak geen broodje, ja. ja. Dus eigenlijk had ook wel een carrière in het witgoed kunnen maken. Wie weet, misschien, ja. Ja, want volgens mij zien we een beetje hoe hetzelfde holt Ja. gesneden, of niet? Maar ja, dat moet ook eigenlijk gewoon niet te veel kallen, hè. Oh, zo. Je moet ook de klantje aanhoren, hè. Ja, Als het- luisteren. Dat wordt duk vergeten. Dus ik heb er van die Gladianers, die menen dat ze er kuipers zijn, maar die horen de klant niet aan. Dus weten ze niet wat hij mens wilt. Daar horen ze niet aan. En dat is eigenlijk de truc Dat is een fout. van een goede verkoper, Ja. moet ook goed kunnen luisteren. Nou, daar komen de vertegenwoordigers, zal ik maar zeggen. Die geven je geen kans om te zeggen, jong, ik wil dat niet. En dan worden ze uit die kant. En dan dachten ze dat ze kosten gaan schrijven. Ik zeg, ik hoef niks van dich. Ja, waarom komt er nog wat met? Ik zeg, omdat ze me niet op dat ze lutst. Zit Toen er zag in. het eerder keer, nog even, wacht, laat me even uitkallen. Ja, dat is niet goed. In mijn ogen. Nee, want als er een klant bij dich in de zaak komt en de juiste klant geen kans geven om zijn verhaal te vertellen, Ja.
Dan gaat hij misschien de deur uit met een wasmachine. Dat sticht misschien hoe geer wil verkopen. Ja, Maar wat misschien niet het beste wasmachine voor dit land is. dat kan zeker, ja. Dat gebeurt ook natuurlijk. Ja. En weet ze ook niet wat hij mensen wilt als ze meer goed wil schallen. Hoe zal dat dan? Ja, moet horen. Maar dat hebben heel veel mensen die horen de ander niet aan. Hoeven ze niks tegen te zeggen. Maar dit is verloren energie. Je hebt het toch altijd maar alleen voor zichzelf. Ja, ik heb dit moment ook, maar dat heb ze nu omgevraagd. Is dit nou een plekje waar de huurgeer zit? Ja, Want de gij zie je ook zitten alsof ze dat al heel druk gedaan is. ja. En dan heeft ze dit uit zich. Ja, is dat zo niet? Hè? En ik neem aan dat als het weer is nou niet super ideaal. Maar is dit een drukke route qua wandelen en Ja, fietsen? hier komen prachtige fietsen hebben. Zo. Ja, fietsen en wandelen. Ja, dat is echt zo niet. Hè? Ja, ja. Ik bedoel, ze komen prachtige fietsen neven Ja. en over de bestuursters nog maar te zwiegen. Ja! Ja. Maar dan, dit is wel altijd netjes aangekleed als ze hier zit. Ja, wat netjes. Ja, dat weet ik niet. Weer een kleiner heb ik er weer. Hey, met wie ging ze 27 jaar geleden wonen? Met de toenmalige vriendin had ik een paar jaar of 2 meneer Ramon gewoond. En toen komen we hier eens wandelen. Ik was tussenweg hier goed. Toen hebben we hier voor dit huis gestaan en gezegd, zo gaat onze vrouw hebben, want we worden dan zeugen. Ja. Maar toen stond het nog niet te Toen koop. sting het heet ik ook. Hij wil hier ook wel wonen. Ik zeg toch wel van een makelaar uit Lem. Dan vraag je als er een schat vrij kunt bieden. Het roept dat leuk weten, nog een paar maanden nog ging de telefoon. Wil dit er is een huisje te koop. Het ligt daar en daar. En zaterdag is kiekdag. Dus veer de auto in en hier naartoe. Maar dat precies dat huis gewoon voor vuur hadden gezongen, wat we geld hebben. Het zo moeten zien. Dat is zo moeten zien. Ja. Ja, zo is het van de ene en de andere gekomen. Ja. Toen had ik de vogelaar. Ik zeg altijd maar beter de vogelaar dan een panhaaf. Hè? Ja. Heeft ze er veel aan moeten doen aan het pand? Of waar Nee, ze toen mocht niet, maar dat heb ik wel gedaan. Van onder tot boven en van binnen aan boven, alles. Dat heb ik gewoon heen gehouden. Hoe deed dat ook eerder doen? Ja, het moet ook eindelijk wel dien hoes weer, hè? Ja, precies. Dat is het. Noemen. Hey, en dus hij is 27 jaar geleden heen met de vriendin, toenmalige vriendin Ja. naartoe gekomen. Nooit getrouwd geweest? Oh jawel. Ook nog. Ja. Ja, iedereen maakt fouten. Ja. Bedankt. 24 jaar. Oké, Maar ja, goed, dat ging niet meer. en dan is het beter dat ze uit elkaar gaan. Ja. Maar gidsen nemen blijven lopen. Hè. Gidsen nemen blijven hebben. Als het niet meer goed komt, hou me de pendelen. Hè. Dat is mijn ding. Zeg. En het leeft in goede harmonie. Ja, dat is het altijd gegaan, Ja? We hebben dus toch nog dingen beter verstaan als in het huwelijk. Ja, we komen bij die kinderen, weet je wel, die jeuring of een feestje hadden en dat hebben ze appetiet. Ja, goed. Kom wel eens gewoon tegen. En met hem in een vriendje ook. Heb ik me altijd goed kunnen verstaan. En hij had ook geen met mij te doen. Vorige week kreeg ik nog een kaart van hem omdat ik jeurig was. Kijk, zo werkt dat dan. Maar ja, die vrouw is nu ook dood, een jaar of 4 geleden. Dus ben ik met de vriendin komen wonen. Nou, dit is gestorven. Nou, een paar jaar. En toen heb ik, maar weer direct omgeschakeld naar een ander. Klinkt alsof ze zo uit de mouw schudt, Wiel. Ik ben nooit alleen geweest. Maar komt zich dan op de goede plekken? Of is het gewoon, zien dat allemaal vrouwen die heel langs komen fietsen? Nee, of maar wandelen? ik probeer dat wel goed aan te leggen. Om Ja? Ja, dat is ook een beetje kunst. Hè. Dat is de kunst. Een beetje brutaliteit misschien. Maar het lukt wel. Ja, dit lijkt me wel het type van niet te koud uit de boom kijken, maar drekken bedoel aan. Dat doen we ook, ja. Ja. Je bedenkt me niet dan. Dat heb ik nooit gedaan met niks. Die is volgens mij wel immers waarvan ze heel snel wets waar ze eraan is.
Want ik best volgens mij wel rij goed, hè. Ik zie wel worden Ik dat... denk het wel, ja. Ja, Die smoesjes hebben ze niet gedaan, hè. Door meer draaien. nee. Ja, dat hoeft er ook niet. Het kan ook wel eens verkeerd vallen bij lui, hè, die directheid. Kan wel, ja. Oh ja, goed. Het kan niet altijd goed gaan. Lees zich niet van wakker. Nee, niks. Dan moet iedereen zelf maar weten wat er denkt. Hé, maar die 4 dagen dat die een vriendin heen komt, dan kookt hij dus hij ook. Ja, ja, en ook heb ik bij hem gehad. Ja, en dat maakt niet beter als dat ik goed mond kan eten. Want daar heb ik een hekel aan. Echt hoor? Ik heb er een hekel aan. Waarom dat? Ja, die niet van dat zitten te wachten. Nou, wat ik gewend ben, dat kost, dat smaakt me het beste. Dat ligt vrede lang op zich. Ga je er niet van, hè? Nou, maar gewoon. En dan, Op mijn eigen stoel. en dan een stukje vlees, patat, groenten. Ja. Nee, te moeilijk. Nee, Nee? moet bij alles veel doen. Ik geloof alles. Ik eet alles. Oh, dat is wel de makkelijke. hè? Ja, ik eet alles. Laat ik het zo zeggen. Ja, Eén smaakt me beter dan de ander. uiteraard. Maar ik zal nooit zeggen van het smaakt me niet. Dat zeggen, dat doe ik niet. Want ik weet dat het goed bedoelt. Er zal er wel een paar goed hebben, denk ik. Nou al? Ja, het is morgen dan in de kroeg. God, het is 12:30, man. Ja. Maar zo vroeg begint zich niet. Nee, ik ben net op een half uur. Ik heb me niet gegeten. Ik lig iedere dag tot 12 uur in bed. Ja, Ja, waarom niet? man, de woord Ja. als God in Frankrijk. Ja, Weet u het wat? Wat moet ik mee voor je? Hoor, ik kan een stukje lopen, 's middags. Of fietsen, dat ligt aan het werk. Nou ja, meer doen ik ook niet, want dat gaat ook niet meer. Dat gaat zo weer. Maar dat vind ik ook niet erg. Dat wordt nog zo, hè. Dat wordt ook niet werkt. Hey, leuk dat we even een preutje mochten komen maken. jongen. Doe ook alle mensen die goed, hè. Ja, bij deze. Van Wiel. Ja.